Minister Plasterk wie van de Moerseils injouwt om de nieuwe bestuursafspraak Frieske taal en cultuur te ondertekenen. Nevens deputaire Janne Wietske de Vries een wichtige stap vooruit voor het Frieske onderwijs. Nou, voor het Fries onderwijs komt extra yield. In totaal ongeveer 2 miljoen. Dat hing het aan deze bestuursafspraak vast. En dat is voor het opleiden van leraren in het vak Fries. Voor de bachelor-master aan de Rijksuniversiteit in Grace. Dat die meertalig wordt en dat echt een prachtige master wordt voor de toekomst. En er is extra yield voor de eerste groepen van het primair onderwijs, ook voor het Fries. Dus voor die hele range van put om het promovendus is extra yield beschikbaar voor onderwijs in het Fries en meertaligheid. De nieuwe bestuursafspraak is in alle gevallen een goed nieuws voor de Frieske Academie. Door de handtekening van Plasterk is die financieel redden. Het is zo dat het troch het tekenen van de bestuursovereenkomst de positie van de academie nou regel is, met het Rijk en met de Koninklijke Nederlandse Academie voor Wetenschappen. En dat we daar toch ons werk weer waan kennen. Maar ook theater is blij met de uitkomst. Het Friestalig toneelselschap kan nou weer vooruit. Daar komt nog wat bij, de periode bij het ministerie van Cultuur, het waar het Fjouwenjaar. Maar deze bestuursovereenkomst is langer, dus die positie is langer garandeerd als Friestalig selskip. Dat betekent dat theater als Friestalig selskip nou onder 2018 terug in kan. Ja, in principe wel, ja. Ook de unieke positie van Omroep Friesland wordt in de bestuursafspraak bevestigen. Er binnen likwijls geen garanties dat de Frieske omroep daarmee de landelijke bezuinigings onterinnen zal. Ik kan er op dit moment dat niet doen, want er is echt de portefeuille van de collega. Mijn taak is natuurlijk om vanuit de verantwoordelijkheid voor de Friese taal daaraan te sjorren en te zeggen, ja, let op, hier zit een aparte positie. Maar hoe dat uiteindelijk zijn beslag krijgt, ook in deze financieel barre tijden, die verantwoordelijkheid kan ik niet weghalen bij mijn collega, dus die blijft daar liggen.